Nou, dit is dan zo'n Portugees uit de Nieuwe Wereld, zoals ze dat daar in Portugal zelf noemen, of misschien niet in Portugal, maar elders. We hebben altijd de behoefte om een strik ergens omheen te doen. De Nieuwe Wereld van Portugal, dus de Alentejo. Nou, dit is gemaakt weer van de grote kracht van Portugal zelf, die eigen druiven. Dus niet meehuilen met de wolven in het bos en ook Cabernet enzovoort aanplanten. Nee, dit is de Trincadeira. Nou, is dat ook een vraag meteen die je niet moet krijgen bij de geheugentrainer van Max, dat televisiequizje voor looprekken en andere rollators, waarin je dan een aantal zaken moet benoemen. Want deze Trincadeira, die kent dus een flink aantal aliasen. Maar onthoud Trincadeira, want het zou je toch niet gebeuren dat je moet vertellen welke 5 tot 6 aliasen deze Trincadeira allemaal gebruikt. Het is onder andere, de Rabo de Ovelho Tinto, de Tinta Amarela, de Espadero, de Crato Preto niet te vergeten, Mortágua en Mortera. Nou, vergeet het meteen, dit is de Trincadeira. En dat is al onalledaags genoeg wat mij betreft. Het is overigens wel, dit is dan weer zo'n wijn om te onthouden van een importeur die zich helemaal heeft toegelegd. Op die streek vooral, Alentejo. Wat krijgen we hier in dit geval? Een bijzonder eigen wijn, dat kon bijna niet anders, met flink wat zwarte bessenfruit. Een mooi zonnig rijp zoetje, wat kruiderij en hij is goed sappig. Nou, daar is geen woord Portugees bij. Dat hoeft ook niet, want is ook hier gewoon te koop via een Nederlandse importeur. Erop af, zou ik zeggen, want de moeite waard.